Jong Ajax staat in de startblokken voor het begin van de tweede competitiehelft, die van start gaat met de uitwedstrijd tegen FC Emmen. Anderhalve week lang heeft de ploeg van trainer Marcel Keizer zich voorbereid, inclusief een leerzaam oefenduel tegen Telstar, dat met 3-1 werd verloren. Nou, we hebben hard getraind, dat voorop, maar ik vond dat we tegen Telstar niet zo goed gespeeld hadden. Dus daar hebben we eigenlijk de nadruk weer op gelegd, op de punten die er niet goed gingen tegen Telstar. Dus daar hebben we een week op kunnen trainen. Dus we zijn klaar om tegen Emmen te spelen. Emmen is fysiek sterk, maar kunnen ook goed voetballen. Dus die staan nu wat te laag, denk ik, voor waar ze eigenlijk horen. Die zullen aan het eind ook wel weer, denk ik, bij de play-off zitten. Dus een stevige tegenstander. Goede weerstand voor ons. Dus ik verwacht wel een hele pittige tegenstander. Jong Ajax wil de lijn van de eerste seizoen zelf doortrekken. De ploeg speelde vaak attractief, staat op een keurige tweede plaats en was voor meerdere talenten een prima springplank. Maar dat is geen reden om tevreden achterover te leunen. Eigenlijk wil je elke wedstrijd winnen en dat is ons niet gelukt de eerste seizoen zelf. We hebben wel een heleboel wedstrijden gewonnen en ook prima voetbal gespeeld. Wat eigenlijk een van de belangrijkste dingen is, want dan weet je dat je veel wedstrijden gaat winnen. Dus we hopen wel dat we daar weer naartoe kunnen groeien. Trainer Keizer kan weer beschikken over Nathan Leijder. De Belgische speler had 2 jaar lang veel last van knieblessures. Hij hoopt na 9 maanden weer zijn rentree te maken in een officiële wedstrijd. Iets minder lang geblesseerd was doelman Norbert Alblas. Hij is weer terug van een polsblessure. De keeper mocht onlangs nog mee met het trainingskamp van Ajax 1 in Portugal. Ja, super. Het is natuurlijk mooi om op dat niveau te trainen en ook met de jongens te zijn. En ja, je merkt gewoon dat het een mooi hoog niveau is. Ook om jezelf daaraan te meten, hoe goed je het doet. En ja, dat is alleen maar lekker. Als ik Norbert denk ik in ieder geval heel goed meevoetballen. Kan echt het spel heel goed verplaatsen. Met daarbij een hele goede reactie. Goede coaching. Goede beleving. Volgens mij eigenlijk een heel sterk seizoen bezig. Alleen zijn polsblessure heeft eventjes aparte gespeeld nu. Of zijn duim eigenlijk. Maar dus daar is hij nu van terugkomende. Wanneer gaat hij eraf? Nou, voorlopig blijft hij er nog wel om. Ik denk ook zodra ik fit ben dat ik er nog even mee ga spelen. Gewoon puur uit zekerheid, uit voorzorg. En het voelt goed, ik ben ondertussen wel aan gewend. Dus, Als het duel tegen Emmen voor Alblas nog net te vroeg komt, staat hij misschien wel onder de lat bij een bijzondere oefenwedstrijd komende dinsdag. Dan speelt Jong Ajax tegen de onder 23 van een oude club van John Heitinga, Atletico Madrid. Ja, het is voor de jongens een geweldige test. We zijn overal op zoek naar weerstand en dat hebben we daar gevonden. En laten we hopen dat het een hele mooie wedstrijd wordt. Het is in ieder geval een mooie ervaring voor de groep die continu met zijn ontwikkeling bezig is. Fantastische groepen mee te werken. Altijd op zoek naar verbetering. En daardoor dus heel veel scherpte, maar ook met heel veel plezier en veel beleving. En zo wordt voetbal ook gespeeld worden. De combinatie van plezier, scherpte en talent is een stevige basis voor een goede tweede seizoenshelft.